Het duvelsvuur. In lang vervlogen dagen leefde er op het eiland Schiermonnikoog de eenvoudige Margretske Sjoerd Murks. Hij leefde daar gelukkig en tevreden met zijn wief Anna, zijn dochter Duinroos en zijn liedje zeun Ulbe. Hij verzorgde daar het vee van de monniken. Hij weidde daar de schiepen en verzorgde het loon, mouwde de kubeesten en deug alles wat nodig weer op zijn huur. Het leven straalde Sjoerd toe, maar onder Kim grazen tjostere wolken boven het bed. Op een winterse jaune zie het Sjoerd voor het haardvuur en wijst er huis op het daardonzen. Waar kan dat wassen? Misschien de kwijtaardige Noormannen? Sjoerd duurde daar even en zij jocht in de eigen van Trooigotte Noormannen. Ja, wie een krekt mooi een schip aankomt en ja vertolen Sjoerd dat ja een kubeest van hem kepje willen. Wie het een list? Sjoerd hier zijn beesten al nooit vaste lauw bracht en hij zei dat het de Noormannen net helpen kuur. Je hielden echter aan en na een lang gesprek stemde Sjoerd in om voor zijn dochter Duinroos een kubeest te helpen. Een gevaarlijke tocht over het wet, maar je zou hem goed betelje en dat zou het wessig was. Een koude wien jogen over het wet. Sjoerd en Duinroos hien een kubeest velden en je nomen het lokke beest mooi waarom naar het eiland. Muurt zwalkten ja over het koude wet. Maar wat zeggen ze daar in de vierte? Wie dat reek in de buurt van haar huiven? Sjoerd en Duinroos roonden mooi het kubeest, zo vlug als je kunt waarom naar huis. Als Anne en Ulbe maar ongedeerd binnen. Maar je weent te lat. Thuis velden ja een gloeiende vuurzee. De Noormannen hier in Sjoerd bedreigen. Je hier zien huiven in Braunstieken, maar waar wie een Anne en Ulbe. Sjoerd zacht en zacht, totdat hij twisken twa nog gleuiende balken het dijde lichaam van zijn wief lezen zei. Maar waar wie Ulbe? Leefde hij nog wel? Sjoerd moest wraak nemen en probeerde zijn zoon te redden. In de vierde herkende Sjoerd nog de bark van de Noormannen. Sjoerd stortte zich in de golven richting het schip. Hij naderde het schip en zei iets onderra hingen. Hongen er een lichaam onderra? Dat kun je toch net? Nee, Ulbe!
Sjoerd Murks zijn herz versteende. Hij keur zijn dochter Duinroos geen liefde mee aan. En hij lukt hem compleet verbitterd weerom in zijn hut in de duinen. Het kubeest dat hij uit het wet halen hier, noemt Sjoerd mooi. Alleen en verlaten leefde hij in het barre duin. Alleen moest zijn haat en zijn wrok en moest zijn verstarde verdriet. Uit wraak ontstieke Sjoerd 's nachts het duivelsvuur. Hij bouwde een stormlantijn voor onder de kap van het kubeest en jagen hem de tjostere nacht in. Het duivelsvuur loken schepen van de Noormannen naar de gevaarlijke kust. En wanneer een schip op het verriederlijke stroon in stokken sloeg, dan laken Sjoerd zijn duivelse laak. De dingen van waarde reufde hij, maar naar de drenkelingen zei hij net om. Zo gingen er jaren en jaren voorbij. Sjoerd Murks was oud en gries. Zijn gong was moeilijk en zijn recht kruimde zich. Maar de haat in zijn versteende herz doofde net. Alle keren weer, in stormruige nachten, leerde hij het duivelsvuur downsje. Het verdriet kwam hij echter nooit te boppen. Anne en Ulbe leefden nog lang in zijn herinnering.